was failliet. Ik wist niet wat te doen, wist niet van welk hout ik mijn pijlen nog moest maken. Daar hoorde ik de roep van Sint-Jacobus. Hij zei kom maar naar mij, ik heb een plaatsje vrij. Jij gaat dan door heel Frankrijk in de richting Spanje. Over de Pyreneeën, daar staat mijn kathedraal. Voor de sterrenweg van Kelten en Druiden naar het einde der aarde. Daar, wow, wow, wow. Wie gaat er mee naar Santiago? Wie gaat er mee al over de Pyrenee? Wow, wow, wow. Wie gaat er mee naar Compostela? Wie gaat er mee al over